piala, piala, la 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 la, piala, piala, la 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 la. Chaque matin, je vais à l'école et la toilette est faite, ni examen. We hebben een lange dag achter de rug vandaag. Om 7:15 waren we al uit de veren. Om 7:30 al de deur uit, om 8:00 op het Centre Elikia te zijn. En daar het lied in te studeren dat we uiteindelijk vrijdag gaan moeten brengen. En dat we mee naar huis willen brengen. En dat we aan iedereen willen laten horen. Oké, 1, 2, 3. Encore. Donc cette semaine à Kinshasa avec le groupe Baoutakin, le but est donc d'enregistrer une chanson à la fin de la semaine avec des enfants non-voyants ou malvoyants du projet. Et donc aujourd'hui ils ont travaillé la chanson qui est une chanson du groupe. Donc ils font des chœurs, des petites voix à des endroits pour pouvoir les intégrer dans l'enregistrement. Et donc et ça sera donc après la chanson de Blind Note avec c'est chanté en français. Il y a des passages en congolais aussi, je pense. Enfin, je sais pas si on dit le congolais. Vandaag hebben we geprobeerd, heel hard geprobeerd om het in goede banen te krijgen. Eerst met de kinderen die het gaan zingen. En dat zijn de kinderen die ik vorig jaar al eens gezien heb op het zomerkamp. Toen waren ze met z'n 300. En nu waren ze vandaag met, ik denk een man of 15 maximaal. En zij gaan het lied, zij gaan Baoutakin in feite moeten bijstaan en meezingen met hen. En ze krijgen elk hun rolletje. En het was mooi om te zien hoe ze dat allemaal met heel grote hardnekkigheid nemen. Er waren een paar bijzonder luide, harde stemmen bij. De eerste keer dat ik die hoorde was het zelfs een beetje schrikken. Dat waren volwassen, hardnekkige stemmen. En dan was er ook mijn maatje Anthony. Dat is een van de 2 kinderen uit deze groep die wat hun handicap betreft, hun blindheid betreft, voor een scenario van onomkeerbaarheid staan. Dus zij zullen nooit meer kunnen zien. Maar dat neemt niet weg dat Anthony een zeer gebeten en hardnekkige pianist is. Oui, alors Esther. Je peux parler d'Esther. Esther, c'est marrant, même quand on est à côté d'elle, qu'on n'a pas vraiment parlé, mais elle dit tout de suite, elle reconnaît tout de suite les gens. C'est marrant, comme il développe vraiment d'autres sens quand il voit presque pas ou pas du tout. Na de kinderen kregen we de fanfare La Confiance over de vloer. Dat was een beetje speciaal voor mij, want normaal bij ons, als je blazers uitnodigt, dan heb je een uitgeschreven partij waar het hele nummer op staat. En hier krijgt elke blazer een strookje papier, of hij heeft dat zelf gemaakt, waar 1 patroontje op staat, een riffje, een trekje, dat hij moet spelen. De vraag is alleen, wanneer moet hij, of zij, maar het waren allemaal hijs, wanneer moeten zij dat spelen en hoe vaak? En daar is, om het zacht uit te drukken, wel wat tijd over gegaan om dat recht te krijgen.
qui est quand même encourageante, c'est de se dire qu'il y a d'autres enfants qui ne voient pas et qui, eux, ils peuvent se faire opérer et ça peut évidemment complètement changer leur vie. Alors pour le moment, je suis en train un petit peu d'encaisser, on va dire, tout ce qu'on a vu jusqu'à maintenant. C'est pas super évident parce que c'est vraiment la misère, quoi. Les gens sont vraiment pauvres. Maintenant, ils encaissent pas mal de trucs sans... Enfin, ça n'a pas l'air de leur faire vraiment du mal. Ils s'habituent et ils vivent comme ça parce que... Voilà, quoi. Wout Takin, een leuke bende, alle drie hun eigen charme. Cash is zo'n beetje het haantje de voorste, is de loudmouth, zeg maar. De gast die echt geen blad voor de mond neemt, die de hele dag door loopt te rappen, die echt energie heeft voor 1000. En dan heb je, maar ik moet altijd op zijn naam denken, Eston Juju of zoiets. En hij heeft me dat straks verteld, dat betekent de laatste held. Dat is hij dus. En de voorlaatste was, dacht ik, Laurent Kabila. Dus dat is de tweede, dat is een beetje een stillere, maar en hij ziet er wat gevaarlijk, is veel gezegd, maar ja, je krijgt er niet echt meteen begrepen. Maar hij is heel lief in de omgang ook met die kinderen, heel aandachtig. En dan is er in feite, denk ik, de stille motor van het trio. Dat is Monsieur François. Dat is een super discrete figuur, maar een heel slimme man. En die met zijn likembe, dat is zo'n soort duimpiano, niet een soort, dat is een duimpiano, echt het motortje doet werken waarop alles kan gebeuren. In de opname is er nog een vierde bij die een cruciale rol speelt, dat is de man die zich John laat noemen. Hij zingt alle partijen, want Wout Takin is eigenlijk een rapgroep, dus zij rappen, maar zij zingen niet. En het is zelfs afdoenlijk om te horen, als ze wel zingen, dan is het zo mogelijk en dat is echt een prestatie nog valser dan wat ik doe. En daarvoor moet je al echt heel vals zingen. Dus echt een aangename bende. Ici, en Afrique, souvent on a tendance à marginaliser les enfants qui vivent avec handicap. Et alors, on a vu que ce serait bien d'essayer de leur donner un peu de réconfort en disant qu'écoutez, malgré votre handicap, vous pouvez faire autant que nous, si pas mieux que nous. Ça, c'était vraiment le but escompté, essayer de leur redonner un peu d'espoir, parce qu'en Afrique, avec les guerres, les problèmes et tout, on a souvent tendance à les mettre au second plan. Or que c'est eux peut-être demain, la jeunesse, c'est l'avenir. Et je pense que c'est très important de pouvoir aider les enfants dans ce cadre-là. Grand frère, dans les affaires, n'oublie pas d'aider tes frères. On s'est donné la main. Grand frère, dans les affaires, n'oublie pas d'aider tes frères. On s'est donné la main pour reconstruire le lendemain. Ici, ils restaient vraiment attentifs, ils ont bien appris les paroles, ils ont bien retenu. Vraiment, l'enregistrement, ça a été... ils enregistraient 3 fois et puis hop, c'était bon. Non, ils ont vraiment bien bossé. Ik had vooral contact met 2 van de kinderen. Het was Exocé, de kleine jongen, ik denk bijna de grootste druktemaker van de hele bende, die ik vorig jaar bij mijn vorige bezoek hier in zijn dorp, ik dacht dat het Makala was, gaan halen ben. En dat was echt een expeditie van, ik denk bijna 2 uur. Om hem te gaan halen en dan naar het Hôpital Saint-Joseph te brengen waar hij voor cataract zou geopereerd worden. En hij was toen een vreel en echt gehandicapt jongetje die niks zag, dus zeer afhankelijk was.
En als je in Congo afhankelijk bent, dan ben je inderdaad zeer afhankelijk. En nu heb ik die dus in die 8 maanden niet zien opengroeien, maar ik zie nu een jongen terug, echt een ja, hoe noemen we dat bij ons, een schelm, een schavuit, een deugniet, een heel grappige gast, heel expressief, danst de hele dag, kruipt overal op, trekt gekke bekken, echt animeert de hele bende. En hij wordt ook gerespecteerd door de hele groep.